gaan nu terug naar het grenspunt fietsen Kapellebrug-Hulst, dus via Kapellebrug. Het nieuwe fietspad. Dus mijn route is ook te volgen hier op de kaart. Het is ook de klassieke route voor fietsers van alle typen van fietsen, koersfietsen en zo verder. De heen- en terugroute dus via Kapellebrug en de stad Hulst. Dus de vernieuwing hier op het gebied van fietspad is vooral te merken dus dat je ook via de rechterkant een fietspad hebt. Vroeger had je enkel het fietspad hier voor beide richtingen, maar nu zie ik ook wel, er staat verboden doorgang. Dus dat maakt dat fietspad is blijkbaar niet meer voor beide richtingen. Dus hier, dat is wel nieuw, dit teken. Van deze locatie, even een correctie, zie ik 1,1 kilometer. Dus ja, het is minder dan een kilometer 500. Hier zie je dus ook 1 kilometer. Dus ja, Kapellebrug op zichzelf is niet zo lang. Maar het blijft natuurlijk wel een dorp. Hier zie ik ook voorrang aan beide kanten voor de fietsers. Hier dan, ja, aan de linkerkant staat ook wel duidelijk. Op ons zijn ook korte overgangspunten. Dus ja, het grote verschil, ik zeg opnieuw, de linkerkant vroeger voor beide richtingen en nu iedere kant zijn eigen richting. Hier zie ik een teken, einde fietspad. Het is voor mij niet helemaal duidelijk waarom dat er staat, want hier heb je dus terug die aansluiting. Dan hier het oude stuk. Dus vroeger had je het fietspad tot deze locatie. En moest je naar de overkant. Dus dan maakte de overkant automatisch, was dan in 2 richtingen met dan de aansluiting op dit fietspad. Nog 500 meter tot het grenspunt, staan natuurlijk op die bordjes hier. Dan eindpunt in 290. Hè. Ook
terug het drukke vrachtverkeer. Het voelt wel een stuk rustiger aan met die vernieuwing nu, die nieuwe indeling. De locatie van de hub, de taxi-hub, nog even belangrijk. Dus een mogelijkheid minimum 30 minuten vooraf een taxi te reserveren. Kan je van dit punt overal terecht, in Hulst, bij het winkelcentrum, op de Grote Markt en zo verder. Dus de benaming van die hub is hier Hub Kapellebrug Hensevaart. Dus ook op de website van Reizen door Zeeland heb je alle informatie. Ja, er is hier nu wel een mooie stopplaats. Wat dan wel belangrijk voor verbinding met België, heb je hier geen verbindingspunt. Dus je moet in de Klingen zijn. Dus opnieuw hier, ja, het is wel interessant voor de grenszone, voor eventueel iemand die je afzet met de auto hier aan de parkinggrens. En dan vervolgens met die Flixtaxi verder te reizen naar huis. Dus hier staat er wel nog een bushok, maar zonder enige functie. Het is interessant, die parking hier aan de grens, eventueel voor je overstap met iemand, minder dan 2 kilometer naar de E34 en dan ben je vertrokken naar Antwerpen. Nog even de kilometers hier, ja, met de actioncam kan ik wel niet inzoomen, dus Sint-Niklaas 12, Antwerpen 31 en dan de andere kant Hulstad 4. Dus Vlaanderen binnen hier, of de andere kant opnieuw. Nog even het grenspunt en dan ook rechts Vlaanderen, dus een stuk Stekene, Kemzeke en dan Sint-Gilles-Waas.